Vrienden, welkom op een nieuwe autovlog. Welkom in de prachtige Eifel op de Nürburgring, de Nordschleife meer bepaald. Ik ben hier denk ik al 1000 keer geweest, virtueel dan. Maar er is toch één plekje dat mij altijd is blijven intrigeren en dat is die carousel. Gaan we eens zien? Ik ben hier met een SLS, ik ga hem hier even parkeren. Voilà. Mocht hier eigenlijk niet binnen zijn, maar er is hier niemand. Die Nürburgring, die Nordschleife, die ligt hier al van in de jaren 20. En als je nu ziet hoe crazy dat die carousel eigenlijk is. Je komt van Ginder beneden, hè. We komen net vandaar. Ik heb dan de auto virtueel hier geparkeerd. Het zien, dat is dus letterlijk macadam, hè. En afhankelijk van met welke auto dat je hier rijdt, pakte ofwel dat bovenste stuk ofwel dat onderste stuk. Maar ik kan me voorstellen dat als je vol een bak over dat onderste stuk rijdt met de verkeerde auto, dat je dan een stuk auto achterlaat. Het is echt wel nou, zo de oude macadam dat wij hebben in de camper. Waarom heet dat hier dan de Caracciola carousel? Wel, Caracciola, het klinkt Italiaans, maar dat was eigenlijk de Rudolf Caracciola was een Duitser, een racepiloot die hier in de jaren 30 verschillende records heeft gereden. De Duitse Grand Prix gewonnen. Die is bij ons in België ook komen winnen. Die is Europees kampioen geweest. Dat was zowat de Duitse race trots. Ja, en die heeft dan hier zijn eigen bocht gekregen. Maar de Rudi was ook bekend voor het behalen van enkele ongelooflijke snelheidsrecords voor Mercedes. En in de jaren 30 heeft hij het gepresteerd van met zo'n silver aerodynamische bullet streamliner van daar 400 per uur te rijden, van meer dan 400 per uur te rijden. En dat deed hij met deze wagen, de W125 recordwagen. En dat is eigenlijk gewoon een W125 V12 open-wheeled racer van die tijd. Met dan een gigantische aero bodykit er rond gebouwd. Je ziet daar ook een glazen doomke, nog wel een houten stuur. Hier helemaal van voor zat dan een icebox met een paar 100 kilo droogijs en een beetje water. Ja, en dat was genoeg om die recordpoging te ondernemen en ze hebben dat ook effectief gehaald. Dezelfde dag van de geslaagde recordpoging van Rudolf Caracciola is de grote concurrent van Rudolf, van Auto Union, later Audi dan, die is in een poging om dat record te verbreken wel om het leven gekomen. Dus dat is heel tragisch, ook weer om te schetsen hoe zot die tijden wel niet waren. Ik krijg hier een zwaar Panamarenko gevoel, zeker omdat na die W125 deze T80 recordwagen gebouwd is. Is het een auto, is het een vliegtuig? Wat we wel weten is dat die 6 wielen had, dus 4 aangedreven wielen achteraan en dat er een gigantische vliegtuigmotor achterin lag. Die maakte 3000 pk, die zou in 1939 dan het nieuwe record gaan rijden. Waar het niet dat onze kleine besnorde gek er een oorlog heeft tussen gestoken en heel dit project is eigenlijk gewoon de koelkast ingevlogen. Hij heeft nooit gereden. Het plan was dat deze wagen 600 km per uur zou rijden. En ik vond dat al straf. Je moet eens denken, de gigantische ballen dat er aan die Rudolf Caracciola moeten hangen hebben om met zo'n wagen in 1938 432,7 km per uur te rijden op een nieuw stuk aangelegde autobaan tussen Frankfurt en Darmstadt. En 80 jaar lang een record gebleven met de W125. Pas verbroken eigenlijk vrij recentelijk door Christian von Koenigsegg. Even straffe mens. Ja man, meer dan 400 km per uur. Bijna 100 jaar geleden. Met een silver bullet naast paard en koets. Het is een straffe klepper, de Rudolf Caracciola. Ik hoop dat jullie het een leuke autovlog vonden. Bedankt om te kijken. Bye. En dit is 200 per uur. En die rijdt nog altijd dubbel zo snel dan dit. En 200 is echt wel de limiet voor mijn bus met dakrek en winterbanden. Jezus man.